hart gebruikt, daar valt de dood. En laat ze maar komen, we lussen ze groen. Nog een bouw besloot, een hart gebruikt, daar valt de dood. En laat ze maar komen, we lussen ze groen. We hebben de schoonste stad van het land en onze vader is fabrikant. Laat ze maar komen, we lussen ze groen. En nog een blauwe sloot en als je lukt dan valt de dood. Laat ze maar komen, we lussen ze groen. Dan hebben we nog... Want die hadden geen namen, hè, die blauwe sloten, hè? De blauwe sloot hadden geen namen, hè? Bij de blauwe sloot. Ja, ik had vermoeden van de baard. Oh, maar ja, ik kom er ook niet weer vandaan, hè? Nee. Ik zat er tussen twee. Ik heb niet bij een blauw sloot gewoond. Nee, maar jij die was korter op weg, want toen hebben ze toch huizen gaan bouwen. Ja. En deze... Ja, maar dat was ook de reden waarom die dingen gedempt werden. En omdat er dus riolen aangelegd werden. Ja. Dat van water afgevoerd moet worden. Ja. En die zijn moeten gaan verhuizen, want dat kind was hartstikke ziek van de fabriek. En daar hadden ook een blauw sloot bij van Buurdermol. Maar hoe heette die straat? Waar ons Schiet gewoond heeft. Mister Talmastraat. Ik weet dat vaker dat mensen echt heel ziek werden van het water. Ja, want dan kreeg het onder longen, hè, van die stank die naar binnen kwam. Daar werden ze heel benauwd van. Ja. Nee, die kregen heel benauwd. Ja. Die had geen lucht meer. Ja. Voor die uitslag kwamen ze. Ja. En dat was door. Maar jij bent van de Baba Nivert, die erop geloofd werd. Ja, dat werd er zo. Mijn oom. Maar die werkte op het Goorke. Mm-hmm. En die woonde ook in de Stokhaaskerkstraat? Ja, in de Stokhaaskerkstraat. Dus die was op weg naar huis. En daarnaast ziet hij... Daar een paar beentjes spartelen in die blauwe sloot. Nou ja. Hij gaat er zelf ook in. En dat was wel mooi. Toen was mijn jongste broer, maar hij is 9 jaar ouder dan ik. Maar het was leuk om bij te horen, hè. En die heeft hem eruit gehaald. Ik zocht gereanimeerd ook mee en troep uit zijn mond. Dat heeft hem helemaal afgespoeld en gewassen. Ja. Dan werd alles het water uit het kanaal gehaald. Ja. En dan weer grote ketels koken en dan werd hij gewassen. Ja. Dus het drinkwater kwam gewoon uit de put en dan ben je gewoon daar geen waterleiding aan. Nee. Als blauwe sloten en die stonken verschrikkelijk. Ja, maar was die echt water? Een leerlooierij. De leerlooierij. En van door die blauwe sloten. Toch heb ik zat schoenen van mijn kinderen die bleven daarin zitten. Gingen door speulen. In het water? En die was stond weer gewoon mee. Ja? Gingen door speulen. Ik heb ze ooit uitgehaald. Ik ze heel de kleren met mijn doek. En in het wasmachine en er kwam niks meer uit aan mijn stukken. Ja, maar dat van de loog was de haaien mee schoonmaken. Ja. En die ging dan in putten. En als dat te vuil werd, dan werd er overgestroomd. En dan ging dan ook weer naar de blauwsloten toe. Ja. Dat beurde als de pest. De meeste blauwsloten kwamen eigenlijk van het textiel af. Hè? Ja, van maar... Van die wasserijen. Maar dat kwam niet allemaal op het kanaal uit. Waar bleef het dan? De water die gingen naar de vloeivelden. Vloeivelden. Net als bij de Anka. Ja, door lage vloeivelden. Ja. Vloeivelden, ja, daar werd gewoon alles, liep daar naartoe. En dat bezong daar dan. En dan, dat water dat zakte in de grond en dat werd dan weer afgevoerd. En dat was weer gewoon schoon water, hè. Dat was weer terug te gebruiken. Ja. Maar die vloeivelden, die, als je nou naar Tilburg-Noord gaat, daar hebben ze dus het Noorderbos aangelegd. Dat was vroeger ook vloeivelden en dat kunnen we nu nog zien. Daar zitten allemaal nog sluisjes van vroeger, waterlopen en dergelijke dingen meer. Maar dat is nu nog te zien. Die blauwsloten, ze noemen de blauwsloten, maar soms waren ze ook rood of geel of zo. Hè? En dat is gewoon wat voor verf hebben ze gebruikt en daar lozen ze erop. En de kleur verf, die, ja, zo werd de blauwsloot werd rood van de verf. En aan welke blauwsloot heeft u de sterkste herinnering? De blauwe lei. De blauwe lei. Die op 5 meter naast de leien stroomde. Die stroomde regelmatig over. Ja. Maar je mocht uit de schone lei je altijd drinken. Ja. Ook al liep die blauwsloot net naast. Ja, dat is toch raar, hè? Ik kan me gewoon niet voorstellen hoe dat is. Ik kan me dat nu niet meer voorstellen. Ja. En toen was het normaal. Ja, toen was het normaal. Ja. Mooi.